Goedenavond en welkom bij deze speciale uitzending van Friesland Actueel. We praten nu over de verkiezingsuitslag in Friesland. En het meest opvallende, de PvdA had in deze donkerrode provincie een grote slagverwerking gekregen. Toch meer dan 10 zitten te verliezen. En bij zo'n verlies passen wie ze worden van de burgemeester van Dongeradiel. Dames en heren, hier moet u het mee doen. Bij de een vreugde, bij de ander verdriet. Maar dat kunt u nu met elkaar gaan delen. En daar werd verliezers binnen vanzelfs ook winnaars. En uw provincie verhoort het van reed naar de kleur van de lokale partijen. De opkomst in Friesland is 52,7%. Dat betekent dat 278.000 mensen gestemd hebben bij 278.000 stembiljetten. Eén ding mooi wij dus Joet net vergeten, zei het burgemeester van Beckum. Even complimenten voor alle tellers. Ja. En collega Andries Bakker praat aan met studenten van de Thorbecke Academie. Andries, waar is het aan Snoera? Ja, want er zijn zelf de politici van de toekomst. Wat vinden deze studenten van deze verkiezingen? Wat vinden ze van de campagne? Wat wie de beste? Wat wie de minste? En hoe krijg je de opkomstcijfers toch in de toekomst omheen? Wie het dadelijk? Ja, en ik alweer in de vooruitzichten dramatisch. De opkomst voelt mij zo'n 60% in Friesland al Walta. Ja, we zijn zeker. Ik ben te stemmen geweest. Pardon? Ik heb er om idee, zeker. Ik heb de stem, dat is mijn vrouw. Ik heb gestemd, ja. Door advies van mijn vrouw ben ik toch de stemwijzer, maar het was niet de bedoeling. CDA heb ik gestemd. Deze keer weer het GroenLinks. Ik heb op de SP gestemd. Ja, zelfs CDA stemt dit keer. Ik ben heel blij, ik heb gisteravond een feestje gevierd. Ik vind het wat wel eens tijd dat ik eens wat andere partijen zijn oorlog op een steed en de gemeente Zuidwest nou misschien al laten kennen. Nou, ik vind het heel aardig verdeeld. Alleen nog één man die hier wat minder hebben. Welke man is dat? Je moet weten hier. Ja, ik weet hier. Ja, nou ben ik het misschien geweest. Nee, Wilders, zo eerder. Wat voor invloed dat heeft op beleid, dat zullen we zien. Ja, de gemeenteraadsverkiezingen zitten erop. Het is de day after. De balans kan opmakken worden. Het CDA is de partij maar de meeste zitten optelt in de 21 Friese gemeenten. In totaal 83 zitten. Dat zijn trouwens wel 3 minder als Fjouwer Verlien. De PvdA incasseert een groot verlies in uw provincie. Een verlies van maar liefst 12 zitten van 73 naar 61. De VVD verliest en gaat van 47 naar 40 zitten. En dan de FNP. Die profiteert van het verlies van de traditionele partijen. Ze hebben een winst van 5 zitten. Alle lokale partijen in Friesland boeken likwijls de grootste winst. Alles bij elkaar optelt komen zij op 89 en dat is een winst van plus 9. Aan tafel, uw analist Rieks Ozinga, bestuurskundige van de Thorbecke Academie. Verder nog wethouder Leo Pieter Stoel van de VVD van de gemeente Zuidwest-Friesland. En Carla van der Hoek, listdoeker van de SP in diezelfde gemeente. Welkom alle treien hier in de studio. Ja, wat je ik wijzen zo, dat is Jacques Monas. Maar Monas, meneer Monas, je bent van de telefoon. Je zit er nog in Den Haag. Ben je daar, meneer Monas? Nee, toch net. Komen we misschien eerst nog op waarom. Crisis. Want het is crisis, ja, hè? Dat kind haast net oors. Hè? Meneer Stoel, om jou uit te zetten. Wethouder Zuidwest-Friesland. De VVD had behoorlijk verlen. Het weer een mooie opkomst in je gemeente. Maar je hebt er neer hoorn. Nee, we zijn van 5 naar 3 zetels gegaan. En dus zit je hier een teleurgesteld man. Absoluut. De trend ben correct opdroegen. Nou ja, het is niet goed genoeg gegaan. Nee. Je had op meer gehoopt. Ja, zeker. Is er een verklaring voor? Hebben we nog niet echt gevonden, zijn we naar op zoek. En dat proberen we de komende weken helder te krijgen. Want ook al verlies je, je moet eruit leren en je moet weer klaarstaan voor de volgende verkiezingen. Ja, nou had je 3 in je wethouder West. Nou had je een opmerkelijke tweet de vrouw ingestuurd. Want je hebben eigenlijk de meesten vragen, wat heb ik verkeerd in? Laten we even zien naar die tweet. Dit is de tweet, zit nou ook van 5 naar 3, een slecht resultaat. Bericht ons wat we goed en niet goed hebben gedaan. Verbetersuggesties zijn welkom. Dat is opmerkelijk. Ja, maar dat is wel de vraag waar wij op dit moment voor staan. Als je van 5 naar 3 zetels gaat en dat naar beneden gaat, dan wil je graag weten wat zijn de oorzaken, wat moeten we anders doen. En ben je erachter nou? Want is er een soort op reageerd? Ik heb een aantal reacties gekregen. Een van de reacties is van kijk vooral ook bij de mensen die niet gestemd hebben. Die zijn natuurlijk voor ons moeilijk te bereiken. Maar wat dat betreft is Twitter en Facebook zijn natuurlijk toch wel middelen die daarbij helpen. Ook wel eens wat reacties zo in de discussies. Van ben je wel genoeg, heb je genoeg geprofileerd als VVD in Zuidwest-Friesland? Ben je genoeg naar de media gegaan? Heb je de dingen wel goed laten zien? Zo hoor je dus een aantal suggesties. Wat denk je? Hij ook goed... Ja, ik ben trainen, of ben je goed zichtbaar West? Nou, dat vragen we ons af of het voldoende is geweest.
Ik ben van inhoud en ik wil het graag goed doen. En op de goede momenten naar buiten treden met dingen. Maar misschien zijn we daar te voorzichtig in. Maar je zegt van, we zijn misschien te onzichtbaar geweest. Maar is het net zo dat de VVD toch slachtoffer is van het landelijke verhaal? Dat het kabinet afstraft doet? Tuurlijk, maar ik vind het een gemakkelijk commentaar alleen aan te wijten. Je zou willen dat je lokaal toch dat verschil kan compenseren. En ook al gaat het landelijk misschien even in de peilingen, en dat is nog iets heel anders dan uiteindelijk in de stemming, hebben we ook gisteren weer gezien, gaat het even wat minder. Je wilt dan toch lokaal die credits opbouwen, dat extra opbouwen, dat je lokaal dan toch tenminste gelijk blijft of heel beperkt verliest. Ja, want je komt net uit de politiek bij, jarenlang bij een verzekeraar werken, meer dan 20 hier. Ja. Toch draai je Liem begon. Hoe zul je dan wel waarom op jouw hier? Is het wel een succes geweest? Heb je het ding bereikt? Ik denk dat we een aantal dingen hebben kunnen doen. Het is natuurlijk een enorm bijzondere tijd geweest in een harmonisatie of een samengaan van 5 gemeenten naar 1. Dus de eerste jaren was ook heel sterk zorgen dat de zaken goed op één lijn kwamen. En dat is denk ik goed gelukt. En we zitten nu op het punt dat je vooruit wil en de dingen willen gaan ontwikkelen. Ja, dan moet je even kijken hoe dat verder gaat. Ja, wel een paar reacties kregen dus hè, via Twitter, misschien ook persoonlijk. Maar jij zelf ook even de Street op West om te vragen wat ze van jou voelen. Ben benieuwd. Ken je hem Leo Pieterstoel? Nee. Ik ook niet. Nee, die ken ik net, maar uit de kranten wel. En van de televisie wel eens. Nou, wat er verkeerd in het ja, er zijn een heel soort dingen niet net. Of in Zuidwest-Friesland gebeurt, dan gaan ze bij de bovenop zetten moeten. Ja, dan zal het toch zelf bij hem te rieden moeten. Ik denk dat de mensen het vergelijken met de politiek in Den Haag. En ze zijn niet tevreden op het moment over hoe de VVD het doet en het PvdA samen. Wil je nou wat persoonlijks in Leo Pieterstoel sissen? Ga niet op deze weg door zoals het nu is. Ga hou eens een keer op met bezuinigen. Ik denk net altijd dat er wat aan de wang kan. Ik vind persoonlijk ik niks op de VVD zien. En ik vind dat zij van de ondernemers versnitst komt hij wel soort op. Vind je het wel sneu van Leo Pieterstoel dat er nou alleen had? Ja. Een beetje misschien. Nee, eigenlijk niet. Ja, wat duidelijk de voorkomst. Ja, je bent misschien toch te onzichtbaar geweest. Ze kennen jou net goed genoeg. Ja, dat hoor ik ook terug. Dus dat is een duidelijk signaal. En ja, je hoort ook terug de link naar bezuinigingen. En dat is natuurlijk altijd een boeiende. Als het economisch slechter gaat, dan moet er orde op zaken gesteld worden. En dat is altijd een hele ondankbare taak. Maar allemaal weten we van elkaar dat we niet door kunnen gaan met meer uitgeven dan dat we binnenkrijgen. En dat er dus dan aanpassingen gedaan moeten worden. En dat is altijd vervelend voor mensen. En ergens word je daar politiek toch op afgerekend. Als je dat gevoel heb je dat het zo is. Je staat net op een list. Je bent echt beschikbaar als wethouder. Betekent het nou dat de VVD Sabot verlenen heeft dat jouw politieke carrière eigenlijk fort is, knakt is? Ja, dat moet je afwachten. Maar in ieder geval, het is eerst nu de collegeonderhandelingen. Ik heb bewust ervoor gekozen om niet in de raad te willen als ik niet als wethouder door mag. Ik vind dat je dat niet doet. Je gaat niet je eigen werk controleren of je opvolger voor de voeten lopen. De collegeonderhandelingen beginnen straks. De coalitieonderhandelingen beginnen straks. En dan is het afwachten of we daar mee mogen doen. Hoop. Ja. Maar we zijn voorlopig even niet aan de beurt, dat is duidelijk. Met verliezers binnen, ben ik winnaars. Ja, Carla van der Hoek van de SP. Vorige keer net mooi in 2010 nog met treien zitten in de Rie van Zuidwest-Friesland. Is dat het effect van Roemen of hij er zelf ook wat in? Nou, we hebben zelf natuurlijk heel veel gedaan. Want waarom stemmen de meesten in Zuidwest-Friesland correct op Jim? Ik denk omdat we gewoon heel veel aanwezig zijn in de buurten, op de straten, in de dorpen, overal eigenlijk. En dat 4 jaar lang, niet alleen in campagnetijd. En dat we gewoon naar de mensen toe gaan. Dat hebben we in onontbrutsten de laatste 4 jaar hier, de laatste treien hier van Zuidwest-Friesland, vind je ook? Nee, dat doen wij altijd. Dus dat hebben we de afgelopen tijd ook gedaan. Nee, wij staan er niet in de raad. Maar dat maakt niet uit of je in de raad zit of niet. Wij vinden toch dat je onder de mensen moet blijven. Ja, want je bent zelf van 2011 al een beetje actief in die politiek. Hè? Wat is voor jou de reden dan om in die politiek van de SP te gaan? Ik ben eigenlijk veel te druk bezig geweest met huisvrouw zijn, werken, kinderen opvoeden. En dan zijdelings krijg je zo mee van, ik vind eigenlijk dat het niet zo goed gaat. En ja, toen ben ik me steeds iets meer gaan verdiepen van, wat gaat er dan niet goed? Ik denk, ik wil iets doen, ik wil iets veranderen. Ja, en daar moet je eigenlijk bij de SP zijn. Daar kun je dingen doen, daar kun je dingen veranderen. En ja. Dat is veel de reden dat de SP op dit stuit mooi was. Wel, 47% wie de opkomst. Hè? Dat is heger als Trailien, toen weer 48. Ja. Rieks Ozinga. Mooi Zuidwest-Friesland dan wel blied wezen, mooi dat opkomstcijfer.
Ja, ik kan mij bij de vorige verkiezingen nog herinneren dat het percentage hier ook ongeveer op uitkwam. En dat iedereen zei, man, wat een laag percentage. Ja. Ik vind het persoonlijk hartstikke triest dat we nu opeens denken, oh gelukkig, het is niet lager dan zoveel. Dus we zijn al tevreden maar iets beetje. Het is een beetje Hosanna, het is al een beetje Hosanna. Zoals van het zien verlies stemmen. Ja, en ik zie daar ook wel wat een risico in dat we nu die discussie over, hoe kan dat nou, weer eens een tijdje parkeren. Omdat, het valt toch allemaal wel wat mee. Ik ben er persoonlijk uiteraard blij mee dat het boven die 50% is gekomen. Maar of ik hier nou tevreden mee moet zijn... Dat draait het een beetje om, want fjouwer van het zien stemmen dus net. Nee, precies. En dat is echt een ontzettend groot aantal. Ja. Maar wat zou dat dan, die democratische legitimiteit? Is die er wel? Ja, die is er wel. Dat zal voor iedereen een beetje anders zijn. Maar ik heb zelf altijd zoiets, als het boven de 50% is, dan dan weet je in ieder geval dat er toch een behoorlijke grote groep is die actief ook iets gevonden heeft bij de verkiezingen. Desalniettemin, dat is wel heel mager. Net zo goed als dat je een coalitie met 1 zeteltje in een meerderheid ook niet stabiel noemt, vind ik net boven de 50% verkiezingsuitslag dan ook niet. Nee. Stoel, is het voor de VVD een nadeel west dat deze opkomsten zat die wien of je meer baat bij een hogere opkomst als VVD? Ik denk dat een hogere opkomst altijd goed is. En daar moet je, wat voor politieke partij je ook bent, daar moet je altijd naar streven dat de opkomst zo groot mogelijk is. Dus ik ben blij dat onze opkomst in onze gemeente 10% hoger was dan 3,5 jaar geleden. Ja, voor Jim, SP, mevrouw Van de Hoek? De meesten massaal naar de stembus wist voor de SP, tenminste in verhouding? Ja, dat klopt. Maar hoe meer, hoe beter. En dan is 60% inderdaad 6 wel en 4 niet. Ja, we hadden het ook liever gezien dat veel meer mensen gewoon toch zouden van wij gaan stemmen. Ja. Friesland volgt mij de uitslagen het landelijk beeld. Het verlies van de Gruttepartijen, de PvdA en de VVD, zien nu de winst van de Lietse lokale partijen. Een exponent van zo'n lokale partij is de Vrije Beeldkunst van Leendert Verweda. Vrije Beeldkunst, dat is een partij die het in 2010 meedeed had aan de verkiezingen op de gemeente Het Beeld. Toen hebben wij 2 zitten gekregen. Een van de belangrijkste inbreng, zoals ik dat altijd aanvoel, is van de binding met deze gemeente. De taal en de cultuur, het landschap, de zeediek, het Beeldpollen en het Noorderleeg. Ja, dat moet je een ander niet over met beslissen laten. Dat is iets van onszelf, dat is het Beeldse eigene. En dat hebben we ingebracht in de verkiezings met dit als resultaat. Er is wel een opmerkelijk feit bij ons in de gemeente en dat wij van 2 naar 4 zitten gaan binnen. Nou, een van de belangrijkste inbreng bij deze verkiezingen van onze kant waar de gemeente Beeld moet bestuurlijk zelfstandig blijven. En ik denk dat het duidelijk is met het feit dat wij nou van 2 naar 4 gaan binnen, dat de kiezer dat ook beloond heeft door te zeggen, ja, dat zijn wij met je eens. Alle partijen hebben wel uitsproken dat je ook in de nieuwe gemeente Westergo, dat zij de belangen behartigen willen de komende 4 jaar. Nou, en ik denk dat het heel belangrijk is dat wij het feit dat wij per 1 januari 2018, als de gemeente Het Beeld niet meer bestaan, dat het ook voor mij duidelijk is dat alle partijen eraan metwerken willen dat wij de gemeente Het Beeld ook zo goed mogelijk naar die herindeling toe brengen. Intussen kunnen ons coach Sikke Marinus van Opstelons Belang, Sietse Brouwer van het CDA in Ljouwerterdiel en Houkje Riepstra van het PVDA in Tietjerkstradiel. Welkom aan deze tafel. Marinus, om het jou uit te zetten. Ja, Opstelons Belang is een groot succes. We zeggen niet kijkt het succesverhaal van Leendert Verweda. Waar is het succes van die Lietse lokale partij in IJsselmeer Tankje? Nou, we zijn net een Lietse lokale partij. Sint-Wurg net meer, maar ooit ben je begonnen als lokale partij. Ja. Ik ben nu hier in de Gruste. Op zich is dat hartstikke mooi. Ik ben mooi blauw trouwens, we hebben niks won. Maar het is wel knap om het vol te houden, denk ik. Wij zijn er heel blij mee hoe dat kan. Nou, wij zijn werkelijk een lokale partij. Dus ik jerk al jaren partijen, we staan tegen bij de mensen en blablabla. Maar dat doen wij al 40 jaar lang. En ik denk dat daar de kracht voor onze partijen zit. En net alleen nog tegen bij de mensen staan, we staan gewoon tussen de mensen. Dus we hebben wij vielen het echt een volksvertegenwoordigers. Ja, want Rieks, of het zafvolle lokale partijen, soms is het geen extra zwaar van verdeeld, kan je zo vaststellen. Ja, maar het is ook last van lokale partijen. Hoe meer partijen je in een raad vertegenwoordigd hebt, hoe meer belangen je natuurlijk moet wegen in besluitvorming. Ja, aan het begin bij coalitievorming, daarna ook bij iedere stemming die je hebt. Plus er zit ook een soort democratische paradox in. Hoe meer je kan kiezen, dan loop je het risico dat er ook veel meer partijen in die raad komen. En voor die kiezer betekent dat dan ook vaak dat veel minder van waar je op gestemd hebt uiteindelijk ook in een compromis zichtbaar wordt. Dus het heeft al een aantal nadelen. Dat zul je in Opstelans zelf ik wel. Opstelans Belang hier, je bent niet zitten naar beneden gegaan, dus je
voldoen net aan het beeld wat nou in het algemeen geldt. Maar het ken onder andere niet, omdat de opstellanders binnen bij Klaas de Boer zijn partij betrokken anders samen. Dus je vecht je alle keer om dezelfde kiezer. Hier, dat zou vier komen, maar dan kan je nationaal in je partij man. Nou, op zich is dat hartstikke fout, maar ik wil eerst even die beginverhaal serieus zetten. Ja. Wij zijn wel ingezet naar beneden gegaan. We hebben vorige keer hier samen met de Haak moeten sleert. We hadden nog minder rietzetten te verdelen. Ja. En dus zaten we aan de wereld. Qua aantal stemmen ben wij inderdaad teruggegaan. Dus de coalitie had zelfs woning. Maar goed, je kent het altijd mooi. Maar het is, absoluut aantal. Als je dingen verkeerd zit, maar even opzetten worden. Dus, maar waarom zou versnipperen? Ja, want dat is dat is hartstikke jammer. Bij ons is er een zuur dat er toen bij wij kneppelen en Klaas de Boeren, daar hebben jongen hekken er niet op bas. Die komen dan in een riet of de misschien oors niet ingaan. Dat ken. Dat je kent, ja, dat weet ik wel beter westen. En dan net omdat ik zo hebberig ben, helemaal net. Want in Opsteland is nou een situatie. Ja, één partij met 6. Nou, de Partij van de Arbeid had toch nog 4. Maar daarna is al je 3, 2 en al je eentjes. Daar hebben we nog een partij, dat moet je je voorstellen. Nou, en als de shows wat er al je aankomt, het is nou al net zo simpel meer uit de vroeger, maar wat er al je aankomt aan decentralisaties, een nieuwe werkwest die verdiep je maar. Nou, dat is haast net het waan als neem Peter. Ken de lokale partij dat om? Wij kennen dat heel goed aan. Wij zijn er blij mee dat we dat waar mee. Ik bedoel, houden we nog dan, om dicht bij de kruisstad werd, dicht bij de meeste kisten, denk ik voor een betere regeling. Maar als er als één Peter Derk van alles nog van vinden moest, als een partij met één zit, ja, dat is zo moeilijk. Ja. Sietse Brouwer, die oudere deal, het CDA had in Peergemeenten woon, daar is de oudere deal in van. Is dat het Sietse Brouwer effect? 26 hier, jonge politicus. Ja. Nou, Jen, die dat juist season op de radio, het Sietse Brouwer effect. Ik vond dat wel heel flyend, Jen. Ja. Maar ik denk net dat het helemaal weer is. Misschien dat het wel helpt, Jen, dat we CDA wat een jongere, enthousiaste listloeker hebben. Maar wat ik helpt is vanzelf dat je goed campagne vieren en dat je een goed verhaal hebt. Hè. Maar hij je wel optimaal profiteert van de malaise bij de regeringspartij? Nou ja, net overal. In de gemeente in Friesland is er her en der ook wel wat verlen, maar we zijn wel nog steeds de grootste partij in Friesland. Hè. En we hebben dus 3 zitten verlen over de hele provincie terug. Maar we binnen MBO, de grootste partij. En dan had je de werkdelingsgemeentes erbij beloeken. Dan ben we eigenlijk, hebben we winst gemaakt uit al het jaar hier. Dat wij zorgen wel dat het CDA nog steeds een grote rol gaat hier in de provincie. Hauke Riepstra, PvdA. 12 zitten in de provincie verliezen. Je maakt jezelf in het voor ik wel wat zwargen als je ooit wel weer omkomen zo'n als wethouder. Nou, dat maakt dan blijken in de collegeonderhandelingen. Maar PvdA is in het deal lieke groot. Is dat een opluchting? Ja, nou, ik maak hem net zwaarder dat ik weer omkom zoals wethouder. Ik maak hem zwaarder door de positie van de Partij van de Arbeid in het sterkste deel. Door de hele linie. Ja, absoluut. Want op stritten jij je de verhaal vanzelf. En je kon wel aankomen zien dat het misging. Aan de andere kant vind ik de rol van de media, daar heb ik wel een beetje meer vraagteken bij. Ja, die Nee, dat is net zo. Maar ik vond de Aron weekend wie het wel heel eenzijdig. Alles wat er in dit land misgaat, daar is de Partij van de Arbeid kennelijk schuldig aan. Ja, die voert wel regeringsbeleid uit. Werd meestal toch wel zwaar genoeg. Er is nog een partij die het regeringsbeleid uitvoert. Maar ik had toch wel het idee dat de bal heel bot bij de Partij van de Arbeid daarlaan wordt. En dat merkte ik dus op stritten. En dan maakt het dus eigenlijk net uit hoe je hier in Friesland campagne vieren. Omdat je hem toch oorrekken wordt op het landelijk beleid. Ja, natuurlijk maakt het uiterste dwaan. Je moet constant de dik op en bij mensen aanbellen en het verhaal vertellen. Maar het weer heel tijd het knakkend in het landelijke beeld. En dat we betekent wel heel frustrerend. Maar dat is wel politiek, Houkje? Dat is politiek. Neem je dat de landelijke politici van de Partij van de Arbeid, kun je hoor dat ze hun maar bemoeid hè? Nou, er is een keuze maken en ik snap hem ik. Want wat ik al zei, het praten op stritten ging ik altijd door het landelijke beleid. En de keuze is in Amsterdam maken om u te helpen. Want het is natuurlijk maar de beste bedoelingen gebeurd. En toch hield het weer, ik daar in Den Haag uit te lezen waarom het deze maatregelen nodig zijn. Maar in de praktijk roept het dus vaak wel voor de voeten. Want dan waard je mij zo'n, ik stem nooit weer op Diederik Samsom. Ja, maar daar kan je nog net voor stemmen. Daar gaat het dus om. Dus dan mag je heel te weer lezen. Ja. Riek Ozinga, is dat een logisch beeld dat meestal toch dat landelijke aspect hierbij beloeken werd tussen de PvdA en de VVD een botles van? Hè? Dat is bij iedere verkiezing zo. Dat onderscheid is niet te maken. En zeker niet als er zoveel dingen momenteel in Den Haag gebeuren die mensen ook echt gaan raken. En dat horen ze inderdaad ook steeds. Kan je dat niet loszien van elkaar. Ik vind trouwens wel als je de campagnes analyseert, zo eerst even, dat de Partij van de Arbeid ten opzichte van de VVD toch wel heel erg in staat is geweest om inderdaad alle aandacht ook op te roepen. Door overal maar steeds weer op te willen gaan reageren, te argumenteren. En
En de VVD die het heel rustig aan zich voorbij laat gaan. Ik denk maar bijvoorbeeld, we bezochten niet correct Jacques Monash voor de telefoon te pakken te krijgen. Hij nam de telefoon net op. Dat zei het misschien wat. Of misschien per dag hè, wel, Martin. Ja, toch? Is het crisis daar? Nou, er is wel stevig praten weer op dit moment. Dat kan ik me heel goed voorstellen. Dat is crisis. Ja, maar goed, heel hard is opgestapt in Amsterdam. Ja. Dus ja, er is wel crisis in de Partij van de Arbeid. Maar zodat ik de landelijke top berikken? Uiteraard, want die had ik heel hard werken om dat soort belangrijke steden als Amsterdam om die te behouden. En dat is net slagen. Dus dan mag je wel berieden vanzelf van wat is hier het gevolg van. Ja. Sietse Brouwer, CDA, oppositiepartij. Jim hebben ik landelijke politici wel handen die het hier west binnen. Maar hij wel optimaal profiteert van de malaise landelijk bij PvdA en VVD. Ik denk het net. Ja, nou ja, profiteren. We hebben in de lokale afdeling een soort hulp van landelijke politici. En het verhaal wat het CDA altijd uitdraagt richting de PvdA en de VVD is dat die belastingen een keer naar beneden moeten. En dat hebben we ook in de gemeente, het verhaal van Buma, hebben we ook verteld. Dus als landelijk de benzineaccijnzen omheen gaan, de accijnzen op wetter en op verzekeringen en gisametro. Wij zeggen in de gemeente ook van de OZB moet naar beneden. En daar zie je dus wel een duidelijke lijn met het landelijke en het gemeentelijke verhaal. En nou ja, in jouw deel hebben we daarvan profiteren kind. En Marinus, profiteer je en ik van de crisis in de Partij van de Arbeid en ik VVD in mindere mate? Ja, voor een partij dat zei. En voor een partij dat ik vreselijk teleurstel. Ik bedoel, de Partij van de Arbeid kent waar wat ze willen. Als ze er landelijk slecht op stellen, dan gaat de gemeentelijk naar beneden. Stelt er landelijk heel goed op, dan spuiten ze in de gemeente ook omhoog. En dan ben wij al heel stabiel, maar toch kun je dat merken. Als de Partij van de Arbeid het landelijk goed doet, of het belang wat minder. En andersom. Ja, dus dat onbelangrijk is voor hem goed dat het landelijk, maar die partij wat minder gaat. Ja, nou ik denk dat mensen, langzamerhand, dat is een trend die toch volle langer de maan is, hoe je dat steeds meer lokale partijen op zich. Dat het net nou, zoveel bij mensen al net niet vooruitgang, dat valt heel bot aan. De verwachting weer in volle heugen. Ja. Dus, okay. Ja. We gaan even waarom. Nou, de dag van Juster. Ik begin met het feit dat er 37.636 stemmen zijn uitgebracht. Dat betekent dat wij een opkomstpercentage hebben van 57,8%. Gevraagd werd ook wat verwacht je als opkomstpercentage? Nou, tussen de 55 en 60%. Het is 57,99%. Dus dat is 1% hoger dan 4 jaar geleden. Ja, want we binnen aangekomen bij de studenten van de Thorbecke Academie, de politici van de toekomst wat we zijn. Hè? En wat vinden zij van toch de campagnes die te West hebben? Tineke Klevering, zelf ik op de list, nummer 4 van D66 in de eerste stellingwerf, er net in kwam. Maar hoe zust op die verkiezingswaarom? Ik zie heel positief de verkiezingsweb waarom. Ik ben zelfs coördinator West en ik had er een heel soort van leerd. Vooral ik kom je heen en naar je oren. Partijen, hoe die het al je oppakken, dat is hartstikke leerzaam. Bij u in de gemeente heb je Oost-Stellingers Belang, die echt kopstuk uit de gemeenschap bijhellen. Belangrijke ondernemers, vastzitters van vereniging. En je zegt het gewoon dat het heel bot pakt. Dat vond een goede campagne? Ja, ik vind het een goede campagne in de zin van dat mensen in Lietse gemeenschappen, die stemmen toch vaak op mensen die ze kennen. En net installeren op een partij. En dat je dan in staat bent als partij om echt kopstukken uit de gemeenschap te pakken, dan heb je op die toer een goede campagne. Ja, dan heb je een goede campagne. Mark Dauma, ben er ook voorbeelden van hele minne campagnes in Friesland? Die binnen natuurlijk altijd West. Ik denk dat de mensen die net zo volle de strut opkomen, dat die toch een wat mindere campagne hebben, omdat ze net zo zichtbaar binnen. Heeft je daar voorbeelden van? Ja, net zo concreet. Ik denk dat Tineke daar beter over spreken kan. Ja, je zegt natuurlijk altijd mensen die net heel bot de strit op gaan, dat het verkeerd gaat. Wat doet het te min? En hoe zouden een opkomstcijfers, hoe zouden die markt beter maken willen kennen? Toch maar dat er eerder pad ligt, of zouden ze bijvoorbeeld, ik zeg ze maar van nou, toch maar een mobieltje via een app, is veel beter. Ik denk dat het om een manier van stemmen leidt. Het gaat echt om het vertrouwen en de afstand tot de burger. Ik heb van heel veel mensen die gaan het stemmen, want het is eigenlijk een vorm van stil protest. Het boeit me al net, ik heb geen vertrouwen in, dus ik doe het net. De afstand die wordt echt steeds groter, bij de herindelingen en dergelijke. Mensen die suggen minder van de politici eigenlijk. En alleen nog voor verkiezingstijd, dan komen ze even de strut op. En verder suggt ze eigenlijk net. Dus als ze nou die fjouwerieën echt gewoon zichtbaar binnen op strut, dat is natuurlijk wel een heel oorbeeld.
Helder. Tineke nog even, heel kwart. Ja, Zelf noem of jou, dat komt net in Rieën. Nee, klopt. Maar ik ben je net niet eens. Nee, oké. Nou, heel kwart waarom? Ja, nee, ik ben wel vol op Stritten West en Oh, ik ga volle campagne voert. En dat is mee ik beloond met mijn vakkensstem waar ik iedereen heel erg dankbaar voor ben. Maar krijg net genoeg. Krijg net genoeg, inderdaad. Nou, we zullen naar tafel. Dank u wel. De PvdA en de VVD zijn oorrekkenen op haar landelijk beleid. Het CDA is de grootste partij van Friesland en de FNP mag hem ook rekenen tot de winnaars. Aan tafel CDA Tweede Kamerlid Sander de Rauwe, partijbestuurder van de VVD Ger Jaasma en de voorzitter van de FNP Ultje Hosper. Welkom heren hier in de studio. Jacques Monas, hing het onder de telefoon? Ja, goeiedag. Dag meneer Monas, want Jozoen hier eigenlijk de gast was hier in de studio. Maar ja, waar ben je nou? Ik ben even uit de trein gestapt in Almere. We hadden een hele lange fractie vanmiddag, dat kunt u zich er iets bij voorstellen. Het was crisis? Ik moet in de studio zijn. Ja, ik zeg het nog maar eens een keer. Is het echt crisis bij de PvdA? Want het wint toch maar gewoon gemeenteraadsverkiezings? Nou, gewoon gemeenteraadsverkiezingen. Het is een buitengewoon belangrijke bestuurslaag. Dus het zijn niet zomaar gemeenteraadsverkiezingen. Als je zo fors verliest, dan moet je dat goed met elkaar doorspreken. En we hebben een grote fractie, dus iedereen wil wat zeggen. Dus ben je wel even bezig. Ja, Amsterdam, de PvdA Botverlen van D66, daar is heel hard al opstapt. Kan het zo wezen dat deze uitslag ik nog de partijtop, bijvoorbeeld Samson, bereikt? Nee hoor, dat was absoluut niet aan de orde. Dat was ook niet zo, was ook niet de stemming vanmiddag. Ik heb ook wel ingebracht in de fractie dat Friesland het toch weer voor de Partij van de Arbeid redelijk goed doet. Er zijn nog veel plekken de grootste of de tweede gebleven. En de rest van Nederland die zou, van de Partij van de Arbeid zou graag willen dat ze net zo'n uitslag als de PvdA in Friesland hadden gehaald. Maar goed, wat had dit betekend dus nou deze vergadering opsmieten? Heel concreet. Ja, als u het goed vindt, is dat iets wat we in de fractie bespreken. Ah ja, maar dat zit toch je niet in. Zeg het maar gewoon. We hebben eerst goed met elkaar gesproken van waar kan het aan liggen. En hoe gaan we daar vervolgens mee om? A, binnen de partij, maar ook natuurlijk in Den Haag, in de coalitie en met de constructieve oppositie. Oké, meneer Monas, dank voor jouw reactie en een goede weeromreis nog naar Snits. Ja, dank u wel. Succes daar. Dank u wel. Dan Sander de Rauwe, de tweet van die is toch van de morgen de Vrood in Stuart Hest. Nou, ik twitter de hele dag door, dus ik was eigenlijk wel benieuwd welke tweet jullie wilden laten zien. Maar dit is hem. Kijk. Trots, moe en tevreden ga ik slapen. CDA, grootste partij in Friesland. Geweldig mensen, bedankt. Ja, toch weer positief, hè? Want we winnen natuurlijk in 20 gemeenten niet altijd gerust. Altijd dat positieve. Vreselijk is dat, hè? Maar ik kan je zeggen... Ik kan je zeggen, gisteravond was ik niet zo positief, hoor. Want toen ik om 9 uur de tv aandeed... Ik ben een hele positieve jongen, ik kan heel veel hebben... maar gisteravond 9 uur had ik echt wel even een heel slecht gevoel. Ja, toen dacht men dat de CDA heel bot verliezen, zo dat voel letter uiteindelijk ta. Ja, gelukkig wel. Het was een heel gek gevoel. Kijk, de afgelopen weken veel campagne gevoerd. Ook bij onze Sietse ben ik toch even trots op. Jong raadslid wint gewoon een zetel. Ook de andere partijen, FNP, SP, D66, van harte gefeliciteerd. Maar afgelopen weken was bij mij het gevoel heel goed. Ook hier in Friesland, ook daarbuiten. Dus als dan in één keer een peiling komt van... ja, jullie verliezen 500 zetels. Je schrikt je wel even wezenloos. Ja, want waarom? Je bent een oppositiepartij landelijk. Normaal zit je dan vanuit de regeringspartij naar Dregen... Dan profiteer je ervan. Ja. Nou, net echt. Hoe kan dat? Nou, we profiteren er wel heel behoorlijk van zelfs. Want de afgelopen verkiezingen in 2012 kreeg het CDA 8,5% van de stemmen in Nederland. En gisteravond stond de teller voor het CDA op 15% van de stemmen. Dus wij zijn echt weer de weg omhoog. Bij de D66, daar ging het dak eraf vannacht. Maar bij ons is weer het fundament gelegd. En als je vergelijkt met 2010... Ja, dat vindt u grappig, hè? Daar moet u even over nadenken. Ja, mooie beeldspraak. Ja. Maar als je dus vergelijkt met 2010, dan zijn we uiteindelijk stabiel gebleven. U zei, Friesland heeft het CDA verloren. Dan zeg ik, ho, wacht even. Wij hebben 101 raadzetels op dit moment in Friesland. Ook even Leeuwarden meetellen, Heerenveen en Friese Meren, want die horen er gewoon bij. En we zijn hofleverancier in de provincie. Geweldig. Wij moeten de weg weer omhoog vinden, maar het fundament is echt gelegd. Hoe zit het met het fundament van de VVD? Daar ben ik eigenlijk wel eens keer naar. Want die heeft natuurlijk ook zo'n zitten in Friesland. Ger Jaasma? Ja, nee, het zit goed met het fundament. Ja, je ziet heel duidelijk dat op het moment dat je landelijk bestuurlijke verantwoordelijkheid neemt... en in crisistijd drastische maatregelen wil nemen om het land weer op poten te krijgen. Ja, dat je dat dan bij de eerstvolgende verkiezingen, welke laag dat dan ook is, niet in dank wordt afgenomen. Maar toch hier de fractieleden van het Tweede Kamer hier de opdracht kregen om hen net te bemoeien met die lokale politiek. Dat is dus net slagen dat je hem de lokale oonpak, als ik Leo Pieter Stoel,
Dat het vertaald is naar de mensen. Dat is dus net doorgang, die campagne. Nee, maar goed, kijk, waar het over gaat is dat natuurlijk voor een deel stemmen mensen lokaal, maar voor een deel kijken ze ook wat er landelijk gebeurt. En wat wij in onze campagne hebben willen doen, is te zeggen van wij zijn een landelijke partij, maar we zijn ook gewoon een lokale partij. En lokaal stem je op de VVD vanwege de wethouders en de raadsleden die daar het werk doen. Dat is wat we in de campagne gedaan hebben. Dat is wat we hebben willen benadrukken. En neemt toch niet weg dat voor een deel mensen dan in het stemhokje toch ook kijken van ja, wat gebeurt er landelijk en wie houden we daarvoor verantwoordelijk? Ja, het is gewoon de prijs die je betalen als coalitiepartij. Ja. En ik bedoel, en dat is heel vervelend voor de mensen hier lokaal die hard gewerkt hebben de afgelopen 4 jaar, of wederom op de lijst stonden en het bijvoorbeeld nu net niet gehaald hebben. Maar aan de andere kant, de VVD is een partij die niet wegloopt voor haar verantwoordelijkheid. We zijn landelijk 2 keer de grootste geworden. Dan moet je die verantwoordelijkheid nemen, moet je ook gaan regeren. Ja, en in crisistijd moet je dan maatregelen nemen die niet voor iedereen leuk zijn, maar die wel nodig zijn. Snap ik al, ja. We gaan even naar het succes, want Ultje Hosper, het succes van de FNP. Ja, maar is heus wel wat fleurige gent. Ja, toch? Want in 3 Friese gemeenten wie je hem de grootste partij. Ja. Dat is dus een geweldig resultaat. Ik ben 12 gemeenten bijkwamen. Friese Marawien wel de grootste. En nu dus in Achtkarspelen en Kollenbelo en ik. Dus wat dat betreft is dat geweldig, ja. Ja, je krijgt daarnaast een heel soort taken bij, hè? De zwaar. Ben je er al een beetje op daar, hè? Ja, zeker. Het gaat dus geleidelijk om. Dus we zijn woon je met, we dachten dat je volle meer winnen zoen. Of woon je met volle meer winnen. Wij vinden het een hele goede zaak dat het geleidelijk gaat. En want dat je dus snel stiegen, dan kan je natuurlijk ook weer heel gauw naar beneden gaan. En op deze wijze krijg je dus de mogelijkheid dat afdelingen zich ontwikkelen, dat verschillende raadsleden en wethouders goed te plak komen. Dus wij ben je wel wijs maar dat het op deze manier gaat. Want het is al eerder staat dus dat de FNP dus geleidelijk kon. Maar al die drege dossiers die eraan zijn zitten te komen, maar onder oren de zwaar. Ben je hem daar wel op tar, hè? Ben je hem daar klaar van? Daar ben wij dus druk met waanden. We hebben net verneerd, hebben wij dus een kadercommissie en we hebben dus belissen wij dus voor raadsleden en voor kaderleden. En daar ben we wel mooi begonnen. En dat zal dus in de toekomst, in de komende tijd, gaan we er ook zeker mee aan de gang. Ja, Sander Drouw, CDA, dat wordt een cruciale tijd voor de gemeenteraden. Het wordt gewoon best wel pittig. Kijk, de gemeenteraden krijgen er heel veel taken bij. Inderdaad, de zorg. Nou, als er iets dicht bij mensen komt, is dat de zorg. Maar ik zeg wel tegen iedereen, heel veel raadsleden, en ik heb daar echt respect voor iedereen die de straat op ging, weten nog niet wat hun te wachten staat. Want de Tweede Kamer moet zich nog uitspreken over die zorg. De Eerste Kamer moet zich nog uitspreken. En let op, daar moet het 1 januari aanstaande ingaan. En ik vind dat onverantwoord, ook voor al die raadsleden. Maar die zitten echt voor een big bang en weten heel vaak nog niet eens wat er op hen afkomt, omdat zelfs de kamers in dit land het nog niet weten. Dus ik zou echt zeggen, kabinet, stel het alsjeblieft in jaren uit. Doe het fatsoenlijk, doe het op een goede manier, maar jas het er niet doorheen met een mega bezuiniging. Vind je Dick Jaarsma? Wat vind je ervan? Ja, dat is een politieke vraag. Kijk, wanneer ben je er wel klaar voor? Op het moment dat je geen datum stelt en je gaat er niet mee verder, dan kom je er ook nooit. Het is wel goed om je echt te bezinnen van oké, zijn die gemeenten daar klaar voor? Of is die operatie te groot? Nou, als dat echt niet kan, dan kun je best uitstellen. Maar aan de andere kant, ja, stel ook maar een deadline en ga er ook maar naartoe werken. Ik ben er namelijk ook niet zo heel erg bang voor dat nieuwe raadsleden of dat... je krijgt nu een verschuiving in raadsleden, maar die had je anders ook gehad. Want bestaande partijen, daar nemen ook zittende raadsleden afscheid. Daar komen ook nieuwe raadsleden. Er komen altijd nieuwe coalities met bestaande wethouders en ook met nieuwe wethouders. Ja, dat hou je toch iedere 4 jaar. Uiteindelijk moet je gewoon ervan uitgaan dat partijen goed screenen en goede mensen op die lijsten zetten en met goede wethouders komen. Ja, en die moeten het dan maar gaan doen. Ja. Nou, dan sluiten we mooi jongens, want ontsaf je deze extra uitsturing in de drang van de verkiezingen. Nog eventjes naar deze foto, want weet je hem toevallig waar dit is? Ja, zeker. Dit is onze jongere kandidaat voor het Europees Parlement. Dat is helemaal goed, want hij zit op de lijst van het CDA voor het Europese verkiezings. Daarvoor gaan we op 22 mooie, gelukkige naar de stembus. En wellicht strikken we daar hier aan dezezelfde tafel. Morgen dan is wie bestrikken we? Onthoud die naam. Ja, morgen is winterweer. Dan onder oren te gast Jelko van der Wiel, de voorzitter van Sportclub Heerenveen. Waar weet ontan, hoe dan nog een hele gezellige jongen. Dag. Ja, kort helder. Ja.